Op het einde was er aan mijn leven niks meer toe te voegen. Op het einde was er aan mijn leven niks meer toe te voegen, behalve een laatste dag. Een laatste keer naar zee, dat zou ik wel willen. Alles is nog mogelijk. Wanneer had je gedacht? Woensdag. Woensdag wordt het warm voor de tijd van het jaar. Dan is woensdag een mooie dag om dood te gaan. Ik moet nog wel even kijken of ik dan kan. Toen het woensdag werd, had ik al een paar dagen niks meer van de dood gehoord. Ik had een slechte nacht. Nog voor de wekker afliep, stond ik op. Mijn hart was langzaam. Na een glas water voor het open raam ging het beter. De lucht was schoon. Het waaide niet. Ik gaf mijn kattenmelk, kamde mijn haren als altijd met een natte kam en trok de kleren aan die ik voor ik ging slapen had klaargelegd. Daarna ging ik op de stoel naast de deur zitten. Ik stond op of ik mijn sleutelbos in mijn broekzak hoorde en ging weer zitten. Toen stond ik nog een keer op of ik mijn kaart bij me had voor de bus. En nog een paar keer kwam ik van mijn stoel af om te zien of het al licht werd buiten. Hoe langer, hoe minder donker. Dat was een goed teken. De bus zou nu gauw komen. Ik liep naar de voorkant van de bus, waar de chauffeur achter zijn stuur zat te ontbijten uit zijn broodtrommel. Is er onderweg iets gebeurd? Nee, ik heb niks gezien. Ik bedoel, heeft u iets ergs gezien? Geen ongeluk, nergens. Hij verplaatste zijn blik naar de brede spiegel boven zijn hoofd en knikte naar de vrouw die achter in de bus zat. Hé, u! Heeft u ergens iets ergs gezien? Zal ik gaan liggen en even mijn ogen sluiten, dacht ik. Zal ik even lang uit gaan liggen en pas straks uitpakken, als ik heb geduwd. Dan is er nog tijd over voor het boek en de thee en een boterham. En voor de dood, als hij nog komt. Daar ongeveer is de dood naast me komen liggen. Hij vroeg hoe het met me ging. Ik kwam weer niet op dat ene woord dat je gebruikte als iets niet beter kan. Hoe heet het? Goed? Goed, zei ik, om er vanaf te zijn. Goed. Het kan niet beter.